In de afgelopen week, maar ook deze week, houdt de gemeente Ede een onderzoek naar de situatie op de Kerkweg in Ede. Door de komst van hoogfrequent spoor moet van ProRail in de komende jaren de spoorwegovergang dicht. Bewoners rond de overweg vrezen dat ze op een eiland komen te wonen. Hoewel dit dossier al tijden speelt, neemt nu de onrust toe. Ja, we staan hier bij de spoorwegovergang Kerkweg. Met een beetje geluk zien we dadelijk nog een trein langs komen. En ergens de komende jaren zal deze spoorwegovergang dicht gaan. Omdat er het programma hoogfrequent spoor, dat wil zeggen dat er meer treinen per uur gaan rijden dan nu het geval is. En als die treinen gaan rijden, moet hier de spoorwegovergang dicht. De plannen zijn om die gelijkvloerse overgang, zoals wij dat noemen, om die te sluiten, vooruitlopend op de bouwontwikkelingen van het nieuwe spoorgebied, van het nieuwe station. Men is van plan om de overweg te gaan sluiten eind 2019, begin 2020. En dat is voor ons zeer ongunstig. We zitten nu aan een drukke weg, zoals je kunt zien. En op een goed punt voor een winkel. Maar als alles afgesloten wordt, ja, dan wordt het voor ons wel heel lastig. Er is een onderzoek een paar maanden geleden begonnen met de vraag: moet er een vervanging komen van de spoorwegovergang? En dan moet je denken aan een tunnel, want spoorwegovergangen moeten dicht door dat programma Hoogfrequent Spoor. Er wordt nu onderzocht of die tunnel daadwerkelijk nodig is om een goede wijk-wijkverbinding te hebben tussen Ede-Zuid, zeg maar, en het gedeelte Beatrixpark en verder. Er wordt onderzocht of dat we überhaupt daar die twee wijken wel van elkaar af kunnen sluiten. Daar komt het op neer. Wat wilt u precies weten? Wat de wijk ervan vindt en alle mensen die betrokken zijn bij die overweg nu. En dan praten we niet over het sluipverkeer, maar we praten over de mensen die van de ene wijk naar de andere wijk willen gaan. Ja, ik vind dat onderzoek eigenlijk bij alle bewoners moet neergelegd worden, omdat ze ook een beetje inspraak hebben van waarom de onzekerheid er is. Maar ook wanneer echt die tunnel er komt, want anders heeft het geen nut om hem dan eerder dicht te doen. Ja, daar zit ik ook bij als in de groep die mee mag denken. Maar er is nu dus een bureau die dit aan het onderzoeken is. U spreekt hier heel veel mensen, u kent heel veel mensen. Wat voor geluiden hoort u van de bewoners? Nou, die snappen niet dat de Ede-Zuid helemaal afgesloten wordt. Ze snappen niet dat het mogelijk zou zijn dat de spoorwegovergang dicht gaat en dat er niets voor in de plaats komt, geen autotunnel. Dat begrijpt niemand. Nou, dat onderzoek is nu bezig, dus ik weet niet of mensen zich niet gehoord voelen. Dat moet dadelijk blijken. Dus laten we eerst dat onderzoek even met elkaar afwachten. En iedereen die daar een mening over heeft, die kan daar een bijdrage aan leveren. Dus ik wil eerst die uitkomsten afwachten. Maar ik kan me voorstellen dat als je hier woont en je ziet dat de spoorwegovergang dicht gaat, dat je bang bent van ja, komt er nog wel een alternatief? Nou, en daar zijn we als CDA, zitten we daar ook dicht bovenop om ervoor te zorgen dat als dat onderzoek daar dadelijk uitspraak over doet en dat dat duidelijk wordt van nou, er is inderdaad nog steeds behoefte aan een goede wijk-wijkverbinding, ook voor de auto, voor de mensen die hier wonen, dat er dan ook een tunnel komt. Veel mensen worden nu pas wakker, hebben nu pas in de gaten van dat de overweg dicht gaat. En ja, die zijn dus ook allemaal verontrust, want ja, wil je naar de overkant, dan moet je een heel eind gaan rijden. Hoeveel kilometer is dat om? Dat is uitgerekend, dat is als ik naar de overkant wil, vanuit hier, dan moet ik 6 kilometer gaan rijden. Die bewoners krijgen de kans om zich in dat onderzoek ook uit te spreken. Het onderzoek is ervoor gedaan om de raad een zo goed mogelijk beeld te geven. Wat is het nut en de noodzaak van die overgang? En is die vragenlijst heel uitgebreid? Die is heel uitgebreid, ja. Er wordt naar heel veel zaken gevraagd. Niet alleen de harde meetbare zaken, niet alleen de verkeerskundige kant. Maar er wordt ook gezocht naar wat zijn de redenen, wat is de verbinding tussen die wijken. En er wordt gewoon gevraagd naar het belang wat voor die mensen persoonlijk geldt. En dat zijn hele belangrijke onderwerpen die we bij het onderzoek graag belicht willen zien. U als ondernemer, vreest u inkomstenderving? Ja, zeker, zeker. En het is wel de vraag of ik dan kan blijven bestaan. Dat zou zo zonde zijn, hè, van al die lange jaren hier. Ja, dat zou zeker zonde zijn, want de winkel zit hier al vanaf 1925. Dus het is wel een begrip hier in de buurt, volgens mij. Inmiddels is er een petitie gestart om de bereikbaarheid van Ede-Zuid zo goed mogelijk te behouden. Nou, de petitie moet zodanig helpen dat zolang er geen duidelijkheid is dat er een autotunnel komt, dat die echt open blijft, de spoorovergang. Want anders belem je het verkeer. En dat is ook waarom ik het ben gestart. Het college heeft een voorgenomen besluit genomen om eind 2019 deze spoorwegovergang dicht te doen.
Nou, daar zijn we als CDA niet zo blij mee. We willen kijken of we de sluiting van de spoorwegovergang zo laat mogelijk kunnen doen. Want dat programma Hoogfrequent Spoor dat gaat pas in per 2022. Dus onze vraag is aan het college, als dat punt straks op de agenda komt in de raadzaal, kunnen we die sluiting van die spoorwegovergang zo laat mogelijk doen? En als er dan een tunnel komt, dat de periode dat je hier niet met de auto kunt rijden zo kort mogelijk is. Ja, laat in ieder geval het spoor zo lang als mogelijk open. En probeer zo snel mogelijk een autotunnel te realiseren. En luister naar de bewoners. Dat sowieso. Daar zijn de politici voor, toch? Nou, als CDA zijn we voorstander van een goede wijk-wijkverbinding. En we verwachten dat de tunnel daar het goede antwoord op is. En wat ons betreft moet de sluiting van de spoorwegovergang en de opening van een eventuele tunnel zo dicht mogelijk op elkaar zitten. De trein komt eraan. Zo is dat. Daar komt weer een trein aan. Ja, dat gaat de hele dag door.